Teunissen Zand en Grint begon op 1 oktober 1975 met de winning van zand en grind bij de Diepeling in Kasteraai. De ontgronding loopt geleidelijk ten einde en het gebied wordt aantrekkelijk gemaakt voor onder meer vogels, dassen en wandelaars. Donderdag werden de eerste wandelpaden in gebruik genomen. Het terrein is nog niet helemaal vrijgegeven. Ze zijn aan de noordkant, daar zijn ze nog bezig met ontgronden. Daar ligt nog de zandzuiger tegen de weg Roland aan. Maar ik denk dat dat nog enkele maandjes, zeg maar, na het voorjaar, dus begin zomer volgend jaar, dan is dat helemaal afgerond daar. En dan zou in feite het hele noordelijke en ook het westelijke deel en een groot stuk van het zuidelijke deel kan dan eigenlijk helemaal vrijgegeven worden voor wandelaars. Ja, dat is natuurlijk erg fijn. Nu zijn het ongeveer 2 kilometer, zeg maar, wandelroute die nu officieel dus vrijgegeven worden. En verder wordt er een informatiebord dadelijk onthuld. Daar ligt een hoge berg zand. Dat is een soort uitkijkpost, zeg maar. Er staat ook een hele mooie bank op. Daar staat het informatiebord bij. Ook werden de eerste exemplaren van het boek De Diepeling uitgereikt. Je moet je voorstellen dat hier dit hele terrein, zeg maar begin van de vorige eeuw, dat allemaal heidegebied was. Hier en daar een ven, het spekven zeiden wij vroeger. Daar waren wat schapen die daar aan het grazen waren. En daarna is dat voor en na is dat allemaal ontgonnen en werd dus voor en na landbouwgebied. We hebben nog oude foto's waar mensen hier, boerenmensen, aan het ploegen zijn of aan het oogsten zijn. En we hebben zelfs foto's van de laatste mais die er afgehaald werd, vlak voordat zeg maar, het terrein, het was al verkocht toen, voordat het begonnen werd met ontgronden. En het ziet er een beetje aanlokkelijk uit hè, om ook een duikje te nemen, maar recreëren in het water is niet toegestaan, begreep ik. Nee, dat is ook veel te gevaarlijk. Kijk, je hebt hier op een gegeven moment de wanden, dat gaat hier steil naar beneden. Je hebt heel veel temperatuurverschil in het water. Dus je kunt nogal makkelijk kramp krijgen bijvoorbeeld als je hier gaat zwemmen. Heel veel temperatuurverschillen. Er zijn ook op een gegeven moment als je zwemt, je denkt ik heb bodem, dan zak je in een diep gat weg. Dus het is eigenlijk, en je hebt onderstromingen, dus van alle kanten is het gevaarlijk. En er is in 1995 is hier ook al iemand verdronken. En het is natuurlijk heel triest, maar het zwemmen is eigenlijk helemaal verboden. Er staan her en der ook bordjes, verboden te zwemmen. Dus niet aan te raden, nee. Bij de ontwikkeling werd ook rekening gehouden met de das. De dieren leven in het bos op het Schiereiland, dat omringd wordt door het water van de Diepeling. En midden door die waterplas daar ligt een dam. En dan kunnen die dassen vanuit dat bos migreren. En die kunnen dan verder richting A73, richting de bossen aan de Veld Oostenrijk. Daar zitten bijvoorbeeld ook dassenburgten. De Kasteraayse bergen zitten dassenburgten. Dus die migreren dan en ja, dan heb je ook niet het gevaar van inteelt. Hè. En nu dadelijk, lekker recreëren hier, lekker wandelen. Het gebied is daar toegankelijk. Ja, de bedoeling is dadelijk dat er heerlijk gewandeld kan worden. Er zal wellicht ook een fietsroute zal er komen. De bedoeling is wel dat het vooral stille recreatie wordt. Het wordt zeker geen massarecreatie, ook niet. We moeten niet denken aan dat hier vakantiebungalowtjes of zo komen. Boek De Diepeling is verkrijgbaar via Stichting Heemkundig Genootschap Kasteraai.